Er gebeuren hield iets meer ongelukken met ouderen op een fiets. Vooral op een elektrische fiets. Van verschillende organisaties in Dokkum reden om de krachten te bundelen. En zo nu en dan een valpreventiecursus te organiseren. Juist in coronatijd is dat heel wichtig. Mensen die een eenzaam binnen, hebben een verheegd risico van valongevallen. En zeker als je ik op bepaalde leeftijd binnen, dan ben je toch wat minder mobiel. En dan haal je een verheegd risico. Alleen nog vaak denken mensen, dat is voor mijn boerman of boervrouw. Maar tijdens de testen kun je dus heel goed zien van waar gaat wel risico en waar niet. Ook het fietsersboen vindt deze cursussen heel wichtig voor oudere fietsers. Want er gaat nog geregeld wat mis. Er gebeuren eigenlijk best veel ongevallen met op- en afstappen, wat Jetty ook al zei. Dus op- en afstappen is echt wel een aandachtsgebied. Verder ook wel zijn er ongelukjes als bijvoorbeeld te hard door de bocht gaan. Als er bijvoorbeeld grind op de weg ligt. Of in de berm terechtkomen en dan weer op de weg proberen te komen en dan vallen. Ja, dat zijn eigenlijk het soort ongevallen wat best veel voorkomt. Zo'n 20 ouderen in Dokkum hadden inschrijven voor deze cursus. En als ze klaar binnen, krijgen ze eventueel ook een advies mee naar huis. Aan de hand van de uitkomsten van de test vertellen we mensen of ze valrisico hebben en wat ze er vervolgens mee doen kunnen. Soms is een bril al heel belangrijk, dat mensen gewoon geen bril op hebben en blijkt dat ze gewoon net goed zien. Nou, dan moet ze naar de opticien. Mensen leren hun bril ik vaak net controleren of dat nog de eigen achteruit ging binnen. En verder doen we nog cursus in balans. En op de op en af van de fiets ik een cursus. Dus we bieden mensen van alles en nog wat aan. Oh ja, van mensen met een elektrische fiets doet het fietsersboen nog een droende oproep. Je moet niet de ondersteuning in de hoogste stand zetten, want dan kan die met je aan de haal gaan. En dat moet natuurlijk niet.